Wil je beleefd zijn? Dan kan je woorden als alsjeblieft en dankjewel gebruiken. En ook graag maakt een zin beleefder. Maar hoe gebruik je die? Alsjeblieft of formeel alstublieft zeg je als je iets vraagt. Mag ik een koffie alstublieft? Maar we zeggen dit ook als je iemand iets geeft. Alsjeblieft, hier is je drankje. Als iemand vraagt of je iets wilt, zeg je meestal graag. Wil je iets drinken? Ja, graag. Ook als je zelf zegt dat je iets wil, kan je graag gebruiken. Ik wil graag een pizza margherita. Je hoeft dan niet ook nog alsjeblieft te zeggen. Bedankt, dankjewel en dank u wel zijn allemaal manieren om iemand te bedanken. Dank u wel is het formeelst. Bedankt en dankjewel zijn wat informeler. Soms zeggen mensen ook alleen dank.